Ik ben Lina Timmermans, ik ben verantwoordelijke van de recruteringen bij Carrefour. Je suis Sarah Taibi, Recruitment and Mobility Officer chez Carrefour. Aujourd'hui, nous sommes à la recherche de différents recruteurs régionaux. Een recruiter voor de regio Brussel, een recruiter voor de regio Oost- en West-Vlaanderen, een recruiter voor de regio Antwerpen-Limburg, eentje voor de regio Luik en één voor de regio Henegouwen. Als recruiter ben je verantwoordelijk voor de recruteringen van het winkelpersoneel uit jouw regio. Dat zijn een aantal winkels waarvoor je recruteert. On va recruter différents profils en magasin. Ça peut être un collaborateur polyvalent, tout comme ça peut être un boulanger, un boucher ou un poissonnier. En je staat dus in nauw contact met de winkeldirecteurs, onze operationele directie, onze HR business partners, om ervoor te zorgen dat je de juiste mensen op de juiste plaats kan aanwerven. On cherche vraiment les personnes qui sont assertives, proactives et dynamiques. De regionale recruiter heeft idealiter al een eerste werkervaring op zak als recruiter, ofwel in een selectiekantoor of in een algemene HR-functie, maar die toch wel kaas gegeten heeft van recrutering. On apprécie également les profils bilingues, car ces personnes vont devoir travailler dans une région, mais vont pouvoir être aussi flexibles par rapport à d'autres régions et seront amenées à venir au siège ici à Yver une fois par semaine. Et au siège, la communication se passe dans les deux langues. In onze dienst is de grootste challenge om helemaal mee te zijn met de recruteringsmanieren van morgen. Kandidaten zijn sneller op zoek, willen meer antwoorden. En dus wij moeten op hen kunnen inspelen, want wij willen net hen aan boord halen. Autant que recruteur, il y a évidemment des tâches qui reviennent, comme filtrer des CV ou rencontrer des candidats. L'avantage ici chez Carrefour, c'est qu'on est aussi amené à faire des projets qui vont rendre notre fonction un petit peu plus diversifiée et qui va rendre sa fonction aussi passionnante justement. Als je interesse hebt om regionaal recruiter bij ons te worden, solliciteer dan vandaag nog, want tegen januari hebben we jou graag aan boord. En dan zien we jou misschien binnenkort hier in ons kantoor in Everen.